Ik ben 19. Nou ja, je hebt hobby's en soms sla je er een beetje in door. Ik was sowieso al van het antiek en het oud en de oude trekkers, oude auto's. En op een gegeven moment kwam pa het overlijden en die had op een gegeven moment kwam daar een jaren 50 pakje weg. Boerenkieltje en zo'n Manchester jas. Nou ja, dat hoort erbij, dus ja, dan doe je dat aan. En op een gegeven moment, mijn beppe zat in een verzorgingstehuis. En nou, dan zie je op een gegeven moment een squatsploeg. Ah, dat is ook wel leuk. Dan een keer kijken. En dan begin je eerst te dansen. En op een gegeven moment denk je, ja, je moet ook maar een kostuum hebben. Dan koop je het eerste kostuum. Op een gegeven moment denk je, ja, moet eigenlijk wat meer op maat. Maar ja, als je dat gaat laten doen, dan kost het ook hartstikke veel. Want er zijn ook wel hartstikke mensen die het nog doen. En dan weet je precies zo en niet anders. Dus dan kun je het beter zelf doen. Het was in het begin wel wennen. Niet alleen voor hun, maar ook voor mezelf. Het was binnen no time was het ook wel bekeken toen ik eenmaal lid was en regelmatig meeging. Toen liep het wel wat soepeler. Het is eerst natuurlijk afwachten, want er zit een behoorlijke kloof tussen. Ik dacht dat toen het jongste lid van de dansclub zelf dan was 57, dacht ik. Hij is toch vreun? Die is mij niet meer kist? Of, nee. Het ziet er leuk uit, zeggen ze, maar dan houdt het op. Nee, maar ze verklaren me voor gek, maar dat geeft niet. Dat deden ze daarvoor ook al, met die oude auto's, dus oude trekkers. Dat is een andere hobby. Dit is een Hanomag-auto uit 1936. Hier begon het eigenlijk mee, met oude trekkers en oude auto's en oude fietsen. En nou ja, op een gegeven moment dan wil ik het aparte van het aparte natuurlijk. Dat vind ik het mooist. Ook weer een Hanomag, hetzelfde merk trouwens, ook wel leuk. Ik heb toen ook direct gezegd, als ik een auto wil ik een aparte auto en het liefst eentje van Hanomag. Want ik heb ook 2 trekkers gehad van Hanomag. En deze kwam later, die andere die heb ik dus verruild. Ik heb een Hanomag verruild voor een Hanomag. Dus dat is ook wel lachen. Dit is 18e eeuw zijde, de mast. Pure zijde. Ja, dat is een privédepot. Daar ligt zoveel. Dat doosjes, tasjes, laders. Ja. En op een gegeven moment heb je ruimte tekort. Doe het wel vrijwillig? Zeg maar. Ja, ik doe het wel vrijwillig hoor. Ja, dat zeker. Het was in het begin heel erg wennen met al die kleding en zo. Maar het is hartstikke leuk. Dus je hoort mij niet klagen. We zijn altijd best wel close geweest. En als je dan met z'n tweeën een dagje weg bent met de klederdracht en zo. Dus dat is wel heel leuk. Vooral de mensen die kijken en zo van, oh jullie zijn een jong stel, hartstikke leuk. Nou, van ja, jong stel. Ja, we zijn jong, maar we zijn geen stel. Maar ja, die vinden het meestal wel heel leuk. Nou, ik ben op een gegeven moment een Duitse muts van rond 1780. Met dit kostuum ben ik dus al 2 jaar bezig om gegevens te verzamelen en hoe zat dat. Originele kostuums te bekijken, replica's kostuums te bekijken. Ja, nou ik heb ook wel eens gehad, dan was ik inderdaad 's middags zat ik in de trekker en dan waren de handen helemaal zwart. En dan zou ik 's avonds bij wijze van spreken zo'n muts opmaken, zo'n floddermuts, dus compleet met stijf van het hele zwikkie. Dan zit je met het kraakhelder witte kant. Dan kan je vertellen, dan is er wel eens peentjes zweten om die handen schoon te krijgen. Ik vind het allebei wel mooi. Ik ga er ook niet tussen kiezen, want het komt ook niet goed. Maar in principe ben ik met oldtimers begonnen. Dus als het er moet eindigen, dan denk ik dat het ook weer gewoon met oldtimers eindigt. Maar uiteraard wel bij passende kleding.